Die zijn ook helemaal afgevijfd als je die dingen niet hebt. Dus we zijn helemaal afgepeigerd. Kijk eens. Sector-shirt. Nieuwe sector-shirt die besteld worden. Die lagen onder de mond. Vanwege een extra transpiratie. Elke. Wat ben je? Nee. Hij heeft nu vaak, hè? Ze heeft zoveel. Maar je moeder is er niet? Ja, vaak je moeder. Ja. Uit die leuk. Ik moet 39. Dus bij de teepjes nummers 32 tot en met 39, bij de rode gewoon nummer 1. En we hopen dat tegen dat die eerste klasse voorbij is, dat we dan normaal kunnen gaan. Oké. Het uitlaten zoals alle jaren, aan de overkant, ruim je troep op, hou het gezellig en straks geef ik wel wat meer uit. Goed, een aangename dag nog en de keuring mag van mij buiging.